Vandaag wordt de toren, onze nieuwe Bosbergtoren in Appelscha, geopend en is die eindelijk open voor publiek. En daarbij hoort ook een mooie naam. En daarbij hoort inderdaad een mooie naam. De oude toren heette de Belvedere, ook een mooie naam. Dat refereert aan mooi uitzicht en dat is hier ook. Maar wij vonden de Bosbergtoren een mooiere naam omdat die ook verbinding legt met de plek waar de toren staat. Maar het leukste is natuurlijk om even van boven zelf te gaan kijken. Dit is een van de balkonnetjes waar je tussentijds naar buiten kan. En behalve het mooie uitzicht kun je hier ook heel goed de historische eik zien. De eik is al 400 jaar oud en we hebben speciaal om de eik te behouden de toren een klein stukje opzij geplaatst. Om de eik goed in volle glorie te kunnen behouden. Hij leek eerst niet heel bijzonder, maar dankzij een oud historisch verhaal zijn we de eik verder gaan onderzoeken en toen bleek die van eigenlijk onschatbare waarde. En eigenlijk staat de nieuwe toren boven op de moederstam van de oude eik, helemaal verdwenen onder het stuifduin. We staan hier op het hoogste punt, 25 meter hoog bovenop het stuifduin. We hebben een glazen balkonnetje. Het is een beetje spannend voor de echte waaghalzen. Maar dan heb je ook wel een heel mooi uitzicht. Daar in de verte kunnen jullie Leeuwarden zien bij heel mooi weer. Een balkonnetje richting Groningen en aan de andere kant een balkonnetje richting Koevoorde. En tussendoor natuurlijk al het andere moois. Het Vochteloerveen, het Rensfriese Wold. En ik denk dat mensen in een rolstoel ook wel deze kant op willen. Ja, en dat kan. Er zit een lift in de toren, dus hij is goed toegankelijk. En er ligt ook een mooi glooiend pad naar boven, dus ook dat is mogelijk. Iedereen kan ervan genieten. En wat hopen jullie nou te bereiken met deze toren? Nou, we hopen dat het echt een mooie toeristische attractie wordt voor Appelscha. En dat het een boost geeft aan de recreatieve ontwikkeling hier.